twee kwartpleiten voor de rechtbank in Ljouwen Joet en beide gaan door sociale werkverzekering Caparis. Het bedrijf wil de uitspraak van de rechter, jeder, dat directeur Cinema zich al als mogelijk weer aan het werk maakt in het bedrijf onvucht zien. Cinema, op zijn beurt, spant een kwartpleit aan Sint Caparis om zijn weeromkeer naar het bedrijf aan te dwingen. Nou, bij de rechtbank in Ljouwen op het Zeiland, daar is Gerrit de Boer, daar heeft in de rechtbank beide zaken volgen. Is er al wat uit kan? Nou, het lijkt erop dat de partijen eigenlijk net een stap verder komen. De rechter had zijn van jongens, is er nog net mogelijkheid om toch normaal in gesprek te gaan, om mediation te dwaan. Dan zei het Caparis, ja dat willen wij wel, maar dan moet er hier van commissarissen en de oordeelhouders erbij zitten. En Cinema, de directeur, die zei van ik wil wel mediation, maar alleen maar met Gerrits en alleen maar als ze mij weer in chance nemen. Nou, Caparis wil Cinema net in chance nemen en wil net dat er alleen nog met Gerrits praat wordt. En Cinema wil absoluut net met de hier van commissarissen en de oordeelhouders erbij om de tafel. Dus we hebben een padstelling. En ondanks de pogingen van de rechter lijkt het erop dat er gewoon een uitspraak komen moet in deze beide zaken. Ja, en dan gaan we zien hoe het verder gaat, want ja, verder hege beroep is dan misschien wel mogelijk, want deze beide partijen willen duidelijk net met of verder. De exacte reden daarvan, er wordt iedere keer praat door een integriteitskwestie, maar die exacte reden daarvan, ja, daar ben we heel nieuwsgierig naar. Wat had Cinema nou zo verkeerd die in dat Gerrits en dus Caparis hem net waarom gaan wil, en dat wil Cinema ik heel graag weten. Hij zei ik snap er niks van, ik wil gewoon weer aan het werk en waarom dit gebeurt, het is mijn raadsel. Oké, Gerrit de Boer, dank u wel voor dit moment.